En er wordt al zoveel gesproken over eenzaamheid. Ja. Hè, we kennen ons allemaal nog de situatie met de corona. Ja, verschrikkelijk. Ja. Hè, voor de gijs halen. En ja, dat willen we allemaal niet meer. En los van de corona is er nog steeds heel veel sprake van eenzaamheid onder ouderen. Ja, wat wist je steeds? Ik heb dus met een paar gepraat. En die zeggen nou, als dit straks dicht gaat, waar moet ik dan naartoe? Ja. Wat heb ik dan nog? En dat is ook zo. Ik bedoel, al zit hij maar een uurtje, met een best gezellig een uurtje. Best onderleuk, ja, ik kan praten met leuk. Je zoet hier net zo lekker met, wat had je, een salade? Een oetsmieter met sla. En een gezetje erbij? Ja, we wilden toch nog. Heerlijk. Ja. Je zit hier warm, je zit hier gezellig. Mag ik vragen, wat kost een oetsmieter met sla? Een tas koffie met een oetsmieter, 3,50. Ik zou zeggen, zet u even. Waar doet u dat van? We hoeven hier niks te verdienen. Oké. En Nee, kijk, wat ik ook zo jammer vind, maar goed, je kunt ze dingen brengen. Die kunnen er leuk metnemen, gratis. En daar maakt ze ook een hoop leuk blij met. Zelf breng ik ook dingen, maar ik haal soms ook wel eens leuke dingen met. Ik heb pas 2 kleine ketjes metgenomen van deze van me. Oh, die was zo hartstikke blij met die 2 poesjes. Die stonden hier in de weggeefhoek. Ja. Oh. En heb je die ketjes voor het Nieske meegenomen? Ja, die heb ik bedoel, die hebben voor de kleinkinderen een fietsje metgenomen en zo gaat. Die kinderen het gratis metnemen, maar laten we eerlijk zijn, dat deze altijd gaat in de putje. Tenminste, vind ik. Jo. mensen die dat kunnen doen, dat ja. Ja, dat hoort. Dienst, wederdienst. En ja, op basis van wat kind ze missen. Maar Zelfs dat hoeft nog niet eens, hè? bloedprikken waar ze ook? Ja, dat is van de trombosedienst uit Maastricht. Anders moeten mensen hier uit de omgeving naar Maastricht toe. Ja. Ja. Ze komen net zo keer heen, en dat is op vrijdagmorgen om 8:30 en dan werkt prima. Even bloedprikken, misschien een tasje koffie, even En dan kletsen. krijgen we ook gasten door. Ja. Ja, dit is in de eerste stap over een drempel zetten is voor veel mensen af en toe moeilijk. Ja. Maar als je dan toch heen moet zien, dan is dat makkelijker, denk ik. Doordat zien er mensen hier blijven hangen. Die terugkomen. Dus het werkt gewoon. Ja. Nee, ik vind dit huurt niet weg te gaan. Nee, absoluut niet. Dat is het enige wat de lui hier in de buurt hebben. En er zitten vooral lui die alleenstaand zijn. Ja, probeer maar eens de hele dag alleen te zitten. Van het slecht weer is. Ik moet er nu aan denken. Nee, Nee. klopt. Hé, en waar is Nicole nou? Die is nou niet hier. Maar die kunt eigenlijk wel een keer. Maar Die is ergens voor iets, vast en zeker iets voor de ketel en ja, doen. die is altijd iets goeds aan doen. Oké. Geef me eens even, afgezien van het feit dat ze een enorm netwerk heeft, geef me eens even een profielschets van Nicole. Oh god. Nou, om de foto te laten zien wie het is. Dit is Nicole. Dat is Nicole. Die hebben we nou... Is dat weer echt hoor? Ja, met een kleurtje. Oh, dat is nog eens een kleurrijke figuur. Het is een heel kleurrijk figuur en dat is degene die mij hier denk ik geleerd heeft om niet in problemen te denken, maar in oplossingen. Oh. Nou, dat is Nicole denk ik. Altijd klaarstaan voor een ander. Denkt ze af en toe ook wel eens aan zichzelf? Want dan moest ik zelf Moeilijk, niet vergeten. nee, dat is heel moeilijk. Daar hebben we nog een collega, vrijwilliger. Goeiedag. Valt met de neus in de boter, jong. Nou ja, wij zien hier in Gaasjoor al een keer geweest. En dan rijden we spontaan Meersen binnen en dan zien ze een keer dat de zaak gans toegeplekt is. En dan komt ze hier bij Kali aan de tafel en bij een spontane gast die net eens een oetsmietertje gegeten heeft. En dan blijkt het verhaal toch wel behoorlijk Ja, het is behoorlijk. donker te zien. Ja. Want zit je hier ook immers van het eerste Ik ben oor? een vrijwilliger. Ook van het eerste oor. Van het allereerste oor. Van het allereerste oor. Ja. En door zien we dan Nicole, die... het is nog net geen klein altaartje, hè? Nee. Waar ze vereerd wordt door iedereen. Wat vindt Nicole er zelf van, dat ze zo prominent in de... Nou, Nicole is bescheiden. Ja.
Dat is huurde ik een van. hele bescheidenheid. En ze voelt zich echt van hier dan op een standbeeld staan als ze daar op de foto staat. Ja. Maar ja, we houden allemaal van haar. Ja, En op die manier is ze er altijd, ook als ze Ja. fysiek niet aanwezig is. Nou, dit hebben we nou toevallig Dat hier hebben we nu hangen, omdat we bezig zijn met al die toestanden. Want die foto zal ze zelf mee naar huis nemen waarschijnlijk, maar misschien moeten we er toch omkopen dat ze me heel laten staan. maar het ene is nog niet in zicht. Hè. Nee, er gloort nog een sprankje hoog. Er is nog een sprankje. En waar zit het sprankje in? We hebben dinsdag een gesprek met Traject en afgevaardigden van de gemeente weer Ja. en van de Kier. En daar komt uitsluitsel uit. Dus daar moeten we nog even op wachten. Oké. En dat putten weer nu onze hoop nog goed, eerlijk gezegd. Ja. Dus, maar het moet blijven, het gaat niet anders. Het kan niet anders. Nicole die kan niet weggeven. Nicole is de ketel. En de ketel is niks zonder Nicole. Heb je het idee dat de mensen bij de gemeente dat ze het begrijpen? Nee, begrijpen het gaan niet. De mensen die erover beslissen, zijn die wel eens heen geweest? Ja. Wel eens. Nou, we hebben niet het idee, we weten gewoon zeker dat ze het niet begrepen. En wie kunt dat? Moeten we nou over politiek gaan hebben? Nee, alstublieft niet. Nee. Mag ik het zeggen? Ja, je mag alles zeggen bij ons. Deze gemeente, die straalt naar buiten uit tot ze burgerparticipatie promoten. Maar die hebben niks op met burgers. Die hebben totaal niks op met burgers. Die hebben op met burgers die groot kapitaalkrachtig zijn. Daar hebben ze in het gemeentehuis hebben ze dat oer nou. Met Jan met de pet en alles wat eronder zit. En dat is niet bedoeld als minderwaardigheidscomplex. Maar daar hebben ze niks met. Dat brengt hun niks op. Dat kost alleen maar geld. En dan hebben ze dat. Nou, ik denk dat je van een minderwaardigheidscomplex helemaal niet hoeft te spreken. Want als er ergens lui voor elkaar kloorstaan en Dan is het dicht bij elkaar komen, dan is het toch heel wel. Ja. En dat lui van elkaar op aan kennen en eerlijk zien. Ja, maar dat is ook zo. Dat is ook zo. En veel zeker boert op steed en dat is ook niet zo geapprecieerd in dat gemeentehuis. We kunnen, Dus ja, we kunnen ons programma zingen, we kunnen het mailen, we kunnen het schrijven. Horende doof. Horende doof. Al die mensen boven nu met aan tafel gezeten hebben, dat is horendoof. wat is... ja, we zitten nu... wat is het? 1,5 week voordat het einde april is. Op het moment dat we dit opnemen. Volgende week vrijdag is het einde oefening. Dus het is watertrappelen. Ja. Met nog 1 vingertje boven het water. Eén vingertje boven het water. Goh. Nee, zo jammer of de leukste nog als kine bijvoorbeeld is. Hè. Als dat dat weg doen we is, de kine eindelijk aan de week. Zo'n hoop leuk. En dat is hun middag. En als dat weg is, wat dan? Ja. Het kine heet deze plek. Mantelzorg heet deze plek. Ouderen voor ouderen hebben een plek. Hoe moet het allemaal naartoe? De reïntegratie van buitenlanders. Daarom staat het tegenwoordig in het Arabisch op de route dat ze boos zien. Dat gaat allemaal voorbij. Oh, dus het integreren van buitenlandse mensen Ja. in onze samenleving, In dat onze gebeurt samenleving, dat gebeurt. Hey. We hebben hier 3 collega's, toevallig allemaal uit Irak. We hebben Uit uit Syrië Syrië en Irak. gehad. En die leren heel de taal. Die leren hier de Ja. taal en die leren hier wat voor rare gebroken we hebben. En, Ja, want zeg maar, de jongen wat is. Sorry, de jongen wat is het? Dat is ook een buitenlander, dat is ook een asielzoeker. En dat deed ook. Ja, van alles. Safran, ja. Koffie, alles.
En de taal, die het automatisch die taal. Hij spreekt ook goed Nederlands. Ja, En de mensen leren, denk ik, beter waarderen wat die buitenlanders doen. Want het zien niet zo met die buitenlanders. Dan zien het dus ook echt mensen waar je met te Onder maken ons. hebt. Ja. Ja, de Lierse kennen van het heel is dichtbij. van twee kanten. In plaats van dat ze alleen maar een etiketje hebben in de krant of in de wherever. Ja. Dat zien nogal wat dingen, hè? Die hier bij de keertel gebeuren. Nou, en de doorstroming naar de arbeidsmarkt, hè. Dat gebeurt dus ook. Ik bedoel, bij de Jumbo werken nu 2 of 3 maanden van buitenlandse afkomst. Die van heel goed gereïntegreerd zijn naar gewoon werk. Het is een pure win-win situatie voor de gemeente wat hier gebeurt. Voor een paar centen eigenlijk. Voor een paar centen.